na de oorlog en werd in de bioscoopjournaals uitgebreid vertoond, zoals de eerste beelden van een avond met de Andrea Doria laten zien. A murky dawn reveals the luxury liner Andrea Doria as she lies mortally wounded following a collision with the Swedish liner Stockholm. The two vessels collided shortly before midnight near Nantucket Lightship, a region nicknamed Times Square because of the density of transatlantic shipping. Shown here arriving triumphantly in New York on her maiden voyage in January 1953, who could have imagined that the Andrea Doria, first and foremost among Italy's post-war passenger fleet, would meet a tragic end only 3.5 years later, victim of the most sensational ship collision in history. Here's a close-up of the gaping wound opened in the Andrea Doria when the Stockholm knifed into her side. Although nearly 200 feet shorter than the 700-foot Andrea Doria, the Stockholm's blow is fatal. The bow of the Stockholm, heavily reinforced for deflecting ice floes, was amputated by the crash. Still, she limps back to New York under her own power. The Andrea Doria, designed never to list more than 15 degrees, now lies helplessly on her side like a harpooned whale. Half her lifeboats rendered useless by the incredible tilt. While 50 persons lost their lives, almost all of them directly in the line of impact, the death toll could have soared into the hundreds had the sea been anything but flat calm. More than 2,500 aboard the two ships were rescued, as numerous nearby vessels, including the illustrious liner Ile-de-France, responded to frantic calls of distress and sped to the rescue, cheating the sea of its prey. Now the ship, rapidly losing buoyancy, begins to go down by the bow. The 29,000-ton vessel, built at a cost of $30 million, nears her final moments. 11 hours after the collision, the Andrea Doria disappears beneath the black veil of the Atlantic. Nothing but a swirl of foam to mark the final resting place of a gallant and beautiful lady. The Andrea Doria lies 50 miles south of the island of Nantucket, an area notorious for rapid weather changes, dense fog banks, and violent storms. Her tomb is deep, 235 feet, dark, cold, and swept by treacherous currents. It is a grave well suited to guard any secrets that may surround her tragic end. Met de Andrea Doria verdwenen naast veel persoonlijke bezittingen ook nog vele andere waardevolle zaken in de diepte. Zoals 12.000 kisten vermoed, 1 ton Italiaanse kaas, 1746 zakken met post en een in Turijn gebouwd prototype van een auto voor de firma Chrysler in Amerika met een straalaandrijving. Maar het belangrijkste waren toch 2 brandkasten. 1 van de Banco di Roma en 1 die was gelokaliseerd in het kantoor van de hoofdpurser. Jarenlang werd er gegist naar de inhoud van deze kluizen. Men beweerde dat er geld of goud van de maffia in zou zitten en anderen hielden vol dat er naast waardepapieren ook tenminste een bedrag van $250.000 in baar geld in zit. Zoals u straks in de uiterst spannende documentaire kunt zien, is het gelukt om 1 van de 2 kluizen te bergen. Dat gebeurde in 1981. Om de kluis veilig op te bergen werd hij in een zeewaterbassin neergelaten en daar bewaakt door haaien op het terrein van het New Yorkse zeeaquarium. Onze correspondent in Amerika, Fons van Westerlo, staat daar ook en vertelt hoe de kluis er nu aan toe is. Hier in de haaientank van het wereldberoemde New Yorkse aquarium op Coney Island ligt dan sinds eind augustus 1981 de kluis van de Andrea Doria. Sindsdien hebben honderdduizenden New Yorkers hun neus tegen het raam van het aquarium gedrukt en gedroomd over de schat die er mogelijk in verborgen ligt. Om te voorkomen dat de kluis zou worden blootgesteld aan de lucht die de inhoud razendsnel zou ontbinden, werd de safe onmiddellijk na verzegeling door de Amerikaanse douane weer onder water gedompeld. Dat het duurde tot 24 juli jongstleden voor gewerkt kon worden aan het gereedmaken van de opening van de safe om 2 uur 's nachts in de nacht van donderdag op vrijdag, kwam omdat Peter en Elka Gimbal 3 jaar werkten aan een adembenemende film over het geheim van de Andrea Doria. 3 weken geleden was Peter Gimbal de eerste die de kluis na 3 jaar aanraakte. Later in zijn huis in New York vertelde hij ons dat de expeditie naar de Andrea Doria in de eerste plaats was bedoeld om na te gaan waarom het schip was gezonken. The rumors sprang up that the water was entering through an allegedly missing watertight door that communicated between those 2 compartments. That always fascinated Elga and me. Uit de film over het geheim van Andrea Doria
blijkt dat Peter Gimbal tijdens de expeditie enige malen op de rand van de dood balanceerde. The danger aspect, if danger is a price I have to pay to satisfy my curiosity, that's one thing, but I never court danger. Ik zoek het gevaar niet op, ik flirt, zei Peter Gimbal. En dat zal allemaal best waar zijn. Maar om een expeditie uit te rusten en vervolgens ook nog uit te voeren, met als doel de berging van tenminste één van de 2 kluizen van de Andrea Doria, die weet bijna zeker dat zoiets niet ongevaarlijk kan zijn. 35 dagen lagen de duikers met hun bergingsschip Sea Level 2 boven het wrak van de Doria voor een bijna onmogelijke expeditie. U zult dat zien in de documentaire die het laatste hoofdstuk van de Andrea Doria wordt genoemd en dus in het Engels de titel meekreeg The Final Chapter. Een aanvaring op zee. De Andrea Doria, meest luxueuze oceaanstomer van Italië, is zinkende. De Stockholm, een Zweeds passagiersschip, heeft in de rechterzijde van de Andrea Doria een gat geslagen van 13 meter lengte. Het is de meest bizarre en spectaculaire zeeramp sinds de ondergang van de Titanic. Met het ondergaan van de Andrea Doria duiken er 2 geruchten op. Het eerste is dat de 2 brandkasten van het schip een fortuin aan geld en edelstenen bevatten. Het tweede gerucht luidt dat de aanvaring niet zo fataal had hoeven zijn. Dat de Doria gezonken was vanwege het ontbreken van een waterdichte deur. Kloppen die geruchten? Is er een schat? Was die deur er niet? Tot nu toe zijn alle pogingen om deze vragen te beantwoorden mislukt. Dit is het verhaal van het tot nu toe grootst opgezette onderzoek. Een expeditie waarbij de modernste duiktechnieken zijn gebruikt. Mijn naam is Peter Gimbal. Ik was de leider van die expeditie. ...30 juli. De Sea Level verlaat de haven van Baton Rouge in Louisiana... met aan boord 250 ton duikapparatuur, 30 mannen en 1 vrouw. New York ligt 500 kilometer naar het westen. Het wrak van de Andrea Doria ligt ruim 70 meter onder ons. That's the Roger. We got a pretty decent strain, Cap. We've got a good scope on her. Slack off water. Slack off water. That's all right. Got a buoy over. Dit is geen routinewerk. Alle mensen aan boord, duikers, bemanningsleden, ze doen allemaal mee omdat ze graag mee willen doen. Omdat ze geloven dat dit voor hen een unieke kans is. Ted Hess, eerste duiker. Steve Jennings, duikmeester. Bob Hollis, onderwatercameraman. Larry Miller, duiker. Paul Rutten, duiker. Elga Anderson, mijn vrouw en medeleidster van de expeditie. Jack McKinney, onderwatercameraman. You're following out the black line, is that a Roger? I am following the black line, Roger. Okay, Jack, the stage is going to be okay where it is that a Roger? Roger that. Start making your way back to the stage, Jack. 1 augustus. McKinney heeft net een kabel aan het wrak vastgemaakt. Met deze daallijn is de verbinding tussen de Sea Level en de Doria tot stand gebracht. Well, you did pretty good, Jack. Yeah, not bad. Glory dive!
Yeah. Also, there are a number of portholes along here, and one porthole was very shiny, as though someone had been there cleaning it not too long ago. De daallijn zit precies waar ik gehoopt had, ongeveer 3 meter van de deuren van de lounge. I laid out and measured it with But my this pocket. I-beam, isn't that the same step down on the side of the hull where we were, right? Exactly. Yeah. That's what it is. That's a good fastener, damn good fastener. De Andrea Doria ligt op haar rechterkant op de vlakke zeebodem, 70 meter onder de zeespiegel. Het schip is meer dan 200 meter lang. Ons schip, de Sea Level, bevindt zich precies boven het wrak. Het ligt vast aan 4 ankers van 3 ton, ieder met een kabel van zo'n 800 meter lengte. De 5e kabel, de daallijn, is aan het wrak zelf vastgemaakt, vlakbij de deuren van de lounge van de eerste klas. Zodra we die deuren open krijgen, hebben we toegang tot de lounge waar de 2 brandkasten zich bevinden. This is the casing, but here, outboard, that's nothing. They have doors. So it would be very easy is the answer. There are other accesses. 2 augustus, werkoverleg. De brandkasten kunnen we zonder omwegen bereiken. We zakken gewoon recht door de lounge naar beneden. Maar met de waterdichte deur ligt het heel anders. Hier zullen we onze fantasie moeten gebruiken. Yes. Question. How much trouble is it going to be, or would it be, to go from the foyer, cut an opening in that bed here at this level, and then drop down inside? That's another way. And it's a damned intelligent approach, too. De duikers reizen naar het werk in een waterdichte duikerklok. De gasdruk binnen de klok is even hoog als de waterdruk bij het wrak. Two divers drop out the bottom hatch. Their umbilicals carry breathing gas, a phone cable, and hot water to protect them from these frigid North Atlantic waters. At the end of each dive, the bell is hoisted aboard the Sea Level and mated to the living chamber, affectionately called Mother. The pressure inside Mother is the same as the pressure at the wreck. That's 6 times the pressure on your body now. Whether they're inside Mother, inside the bell, or out working on the wreck, the pressure on the divers' bodies will always be the same. This is the only technique that makes sense on a long, complicated job like this. The saturation divers will breathe a mixture of helium and oxygen because ordinary air acts like a drug below about 100 feet. The helium will make their voices sound like Donald Duck. If a saturation diver has to come out of Mother, it'll take 2 days to decompress him, to slowly decrease the pressure on his body to normal. If a major seal blows out, the divers inside Mother will die. Their blood will bubble like an uncapped bottle of soda. I'm gonna let it stop a minute. Okay, boom forward. Coming down, coming down. August 3rd, 3 p.m., the first bell dive. Ted Hess, Larry Miller, and cameraman Jack McKenney, sealed inside, begin their descent to the Andrea Doria.
What's your visibility like? About 10 feet. Roger. Okay, you'll see it good enough when you get there. D O R I A Doria. Heavy nylon nets ripped from commercial fishing boats shroud the superstructure. Nylon doesn't rot. The nets go on catching, day after day, year after year. It looks like the door on one side is only about 4 feet by a couple of feet. Hess sizes up the first problem, how to get rid of the doors into the first-class foyer lounge where the safes are located. What's it look like for an inside burning job? Terrible. But not impossible. Maybe. These are the doors that open inward. What he thinks this whole area is just a big hatch to the side of the ship. A bolt-on plate. Make it hot. It's hot. Cold. Make it hot, Jack. Hot.